Oké. Ik sta weer in de keuken. En jullie zien hier drie pompoenen. Allee, deze zijn echt. Deze is fake. Maar het is bijna Halloween. En wat hoort er bij Halloween? Pompoensoep. Heel juist. Deze pompoen zetten we even aan de kant. Maar vandaag maken we pompoensoep. Hoe beginnen we daaraan? Dat is eigenlijk heel simpel. Dit is eigenlijk gewone soep. Het is bijna gewone soep. Maar ja. Ik leg je alles uit van begin tot einde. Behalve het snijden. Ja, een soort van. Dat gaan jullie wel zien. Maar niet heel. Het zou te lange video worden. Hè? Snap je? Veel kijkplezier. Hoe beginnen we aan soep? Altijd. Dat is altijd. Met je gerief klaarzetten. De mijne al staat al klaar. Maar we beginnen met de ui. De ui, als je dat gesneden hebt, dat is apart. Waarom is dat apart? Weet ik niet, maar mijn leerkracht zegt dat. Dus we doen het eigenlijk gewoon. Dus ja. Ik ga nu de ui snijden. Het maakt eigenlijk niet uit hoe je de ui snijdt. Maar je moet wel ervoor zorgen dat het fijn is. Of grof. Het maakt eigenlijk niks uit. Oh shit, dat mes. Dat mes is echt niet goed. Een beetje. Oh. En dan zo. Topjes eraf. Logisch. Heel logisch. Klasse als je dat kijkt. Klasse als je het kijkt en als ik iets verkeerd doe, laat alsjeblieft weten in de reacties. Of leerkrachten die kijken van mijn school. Of mijn klastitularis, dat kan ook. Of mijn andere leerkrachten. Of weet u allemaal wat school. Als jullie zien dat ik iets verkeerd doe, wijs het mij op school. Want het jongen en meisjes, dames en heren, het is wel al een heel eindje geleden. Een poetsoep heb gemaakt. Ik denk dat van vorig jaar. Zo lang geleden is. Maar ja, veel kijkplezier eigenlijk. Ja. En wel, weet je wat we gaan doen? We gaan gewoon een kei lange video doen. We gaan dat gewoon doen. Dus jullie gaan het zien van begin tot einde. Want een lange video mag ook een keer, hè. Zeg eerlijk, dat mag ook een keer, hè. Oké? Okay. Nee, iets andere uien. Want waarom ik ook uien doe? En wel, dat is eigenlijk heel makkelijk. Als je geen uien hebt, allee, je kan dat wel doen, maar ik weet dat eigenlijk niet zeker. Maar ui is, moet je stoven. Maar ik ga heel vlug zijn. Hè. Ui stoven. Rundjes doen. Allee, je ui. Sorry. Wacht, ben ik mezelf even? Ik weet het nu niet. Je moet je ui goud laten worden. En zo eigenlijk. En als dat goud is. En als je al die andere groentjes ook gesneden zijn. Wassen. Je groentjes. En erbij doen. Je roert dat rustig om. En als je wortel zacht is, maar in dat geval gebruiken wij geen wortel, behalve hier, dat gaat veel rapper. En als ik alle ingrediënten moet snijden, dan gaat dat een heel lange video worden. Een tip ga ik zeggen, die doe een zo, ik weet niet of dat jullie het gaan kunnen zien, maar je snijdt het midden van je ui. Waarom snijd je het midden? Want als je helemaal doet, als je dat helemaal gaat doen, ga je last hebben van je ogen. En dat wil eigenlijk niemand, hè, want dat haat eigenlijk iedereen. Ik ga dat gewoon zo doen met de aardappelmesje. En hup. Ik kan me eigenlijk niet schelen. Ik ben ook geen chefkok, gelukkig. Op de chef. Klein hond, ik houd wel een beetje sterren zetten. Hopelijk horen jullie het nog. Hopelijk gaan jullie het nog horen, maar ik ben niet goed in uitsnijden, helemaal niet. Helemaal niet eigenlijk. Maar ik doe het eigenlijk gewoon. Want sorry als iemand is van mijn school kijkt of leerkrachten. Grootkeuken? Ja, doe dat graag, maar niet altijd. Waarom niet altijd? Ik kom mee van taarten bakken en zulke dingen en lekker dingen. Allee, pompoensoep is lekker, ja, maar
Ja, ik moet je uitleggen. Ja, altijd soep. Ja, bij maaltijdstoorn hebben we wel dit jaar. Maar ja. Want je moet... Ik vind wel last van mijn ogen. Ah, je maakt absoluut niet vrij. Ik schrijf er ook niet in. Doe gewoon de tranen weg van mijn ogen. Waarom? Je ui moet je zo echt apart houden. Want wortel is de hardste route van allemaal. Ik denk pompoenen, maar ik weet dat niet zeker. Ik vind het wel leuk dat ik een keer... Het is niet echt een livestream, maar kan ook niet meer. De reden waarom ik dat niet meer kan, dat is omdat... ik heb ooit een livestream gedaan voor degenen die dat nog weten. Echt geluk, want degenen die daarna hebben gekeken... Weet dat op een bepaald moment gedaan was. En voor degene die het niet weet, ik zal het even zeggen. Een vriend van mij vond het per se nodig om mij de hele tijd te bellen in die livestream. Ik had het voor kinderen gezet, dus als YouTuber moet je voor je video uploaden. Ja, is gemaakt voor kinderen en is niet gemaakt voor kinderen. Ik kan ja erop aandoen, omdat die persoon die heel dicht belde. Maar zo, naam moet ik eigenlijk niet zeggen. Ik ga het ook niet doen. Heeft YouTube gezegd. Nee, dat is niet gemaakt voor kinderen. En ze hebben mijn kanaal. Op, dat is denk ik al 3 jaar geleden, of meer dan 3 jaar geleden. Op, je kan momenteel niet livestreamen en dat is denk ik voor altijd. Maar als jullie livestreams willen, geen probleem. Dat je ook een keer zeker weten. Ah, joh, zo somme uien. Wacht, sorry hoor. Sorry hoor. Daar hoor ik echt niet van, Ik snij dan nu gewoon even, ik weet wel wat we gaan doen. Makkelijkste van allemaal. Dit noemen we de shift mat. Dat ze wel weten. Dit nog maar aan de ui en we zijn al klein blikken. We zijn al 7 minuten bezig. Misschien had dat voor jullie misschien ook niet. Weet je wat we gewoon gaan doen? Dit duurt gewoon even te lang. Ga de video even op pauze zetten. Zie je zo terug wanneer de ui gesneden is. Oké? Want als jullie de hele tijd niet naar moeten kijken, misschien een beetje saai. En voor mij gaat het lang duren, maar voor jullie. Maar de rest van de route beloof ik. Dat gaan we doen. Dat gaan we samen doen. Oké, tot ziens. Oké, de pompoen. De ui is gesneden. Dat zetten we weg. Waarom? Ga ik dat wegzetten, dat ten eerste niet meer in mijn ogen prikt. Dan mag hij er denk ik ook niet gewassen worden. Nu gaan we de plank afspoelen. Waarom spoelen we de plank af? Dat is ui en ja. Je moet dat altijd doen, altijd. Allee, volg het schoonste. En hup. School, deze video mag je ook sponsoren. Ik zit dat punten geven, dat mag ook. Ik ga er nu een handdoek onder leggen. Waarom ga ik hier een handdoek onder leggen? Dat zijn twee redenen. De plank, de pompoen, moet zo blijven. Waarom zo? Als die pompoen om een keer op de grond valt, ja, dan hebben we een probleem. Ik denk dat je dat zelf ook weet.
Maar, wat voor persoon zullen we eerst beginnen? Deze of die? Nee, niet hier achter, hè. We gaan even met die beginnen. Dan naar de kleine. Oké. Okay. Waar dat voor met je nu dan? Hier. Ik hoop echt dat hij niet weg gaat. Wacht, hè. Dan heb je nog nadenken. Ik ga even die top eraf snijden. Ik ga even goed in beeld brengen hoe ik de pompoen heb snijden. Oké, die gaat er ook op. Eraf. De pompoen is ook sterk, hè. Dat moet je op houden, hè. Het is enorm lang geleden, echt hoor, het is enorm lang geleden. Een jaar denk ik of zoiets, 2 jaar. Yes! Halloween! Popoel is in 2, yes! Oh, hier is er niet bij. De zaadje moet er natuurlijk ook uit. Ah ja, hè. Dus dan danste. Ik kan hem niet goed vast. Hè. Goed, de zaadjes in de soep. Nee, dat is niet lekker, hè. Dat vind ik wel aan de tand aan pompoenen. Shit. Gaat het op voor dat hond het opeet? Daar zitten geen zaadjes niet meer, maar nu nog een beetje zijkanten doen, want daar zitten wel nog zaadjes. Kijk zeker, want een zaadje is echt waar. Ik denk dat we dat nog nooit, gehad hebben, maar ik wil dat eigenlijk ook zo houden. Het is de eerste keer ook denk ik dat ik zelf pompoensoep maak, maar echt alleen samen met jullie. Oké, hup, hup, hup. Oké, nog een klein beetje hier. Oké, ben je klaar? Ja. Yes. Neef pompoen is... Ja, vrij. Ik ga het even hier leggen. De tweede ook kan doen, direct. Dat is niet leuk, hè, pompoen. Een vraag voor jullie. Ik ga denk ik veel vragen van de video stellen. Maar wat is jullie favoriete soep? Van mij heb ik 2 favoriete soepen. Dat is 1 tomatensoep. En 2 pompoensoep. Oké. Hupla. En hup. Vraag mij eraf. Heeft er iemand van jullie al ooit zo dat ding van hierin gegeten? Ik kan me wel herinneren dat Henry Danger, dat programma ken je misschien. Er is een aflevering waar Captain Man of Ray een pompoen dieet toe en
Zijn werknemers moeten ze pompoenen. En dat is eruit gaan allemaal. Ik vind dan tanden pompoen, weet je die? Die dingen doen nu hier, deze kant. Boeren en boeren, we gaan pompoens op beginnen. Rijmt het? Nee, rijmt niet, man. Dat is leuk. Oké, en hier zitten nog zaadjes. Oké. Jullie kunnen ook mee volgen, hè. Maar alsjeblieft. Alsjeblieft, ga je wel zeggen. Als je meer van zulke video wil zien, kom er zeker nog aan. Maar ik wil wel dat jullie, ik wil dat echt wel een keer weten. Wat moet ik doen? Meer taarten en cakes bakken, want ik heb al twee van zulke video's soort van opgenomen. Appeltaart maken en Brits jongens of zoiets. Nee, rijsttaart heb ik gemaakt en Brits jongens appeltaart. Wacht. Van jou. Even wel, wat is de beste, want ik vertrouw het niet echt. Oh ja. Oké, en even goed. Dus alle groenten, allee, behalve die vanuit dat zakje, zijn al gewassen. Dus de ui is niet gewassen, maar dat moet, denk ik niet. Denk ik niet, toch mensen. Oké. We gaan er naar beginnen, hè. Oh nee, shit. Mijn mes vergeet nog te spoelen. Tibeto. Houd is heel verleden. Jawel, ik ga dat niet zo doen. Ik ga het met een dungehanger doen. Dan met mij. Ja. Voor degenen die bij mij in school zitten, die weten misschien, of die weten dat niet, dat kan ook, hé. Weten dat ik niet goed kan fijnsnijden. Allee, fijnsnijden, ja, inderdaad. Maar ook niet goed, schellen, ik kan zo zeggen. En dan ga ik het doen met een schellen, want ja, thuis, dan zei je weinig pompoen, hé. Dat is echt het begin dat het zo hard was, hé. Mama had het ook eigenlijk gezegd. Dus dat is zo. Come on.
ik vind september, ik weet ook alweer begonnen. Ik ga best een ander nutje kapot nemen. Dat die kapot gaan halen. Die is makkelijker. Hopelijk. Oké, ik heb een betere oplossing. Ik ga niet hiermee knoeien dat jullie dat de hele tijd moeten zien. Ik knip gewoon even in mijn vingers en die stuk is gedaan, oké? Okay?